Voor 600 statushouders moeten nog huizen worden gezocht. De gemeenten krijgen het niet voor elkaar om ze te plaatsen en de achterstanden lopen op. En verder in deze uitzending. Is er nog bos over op Westerschouwen? En alles om voorbereid te zijn op een ramp. Het lukt Zeeuwse gemeenten niet om voldoende huisvesting te vinden voor statushouders. In een jaar tijd is de achterstand opgelopen met ruim 200 plaatsen. De provincie maakt zich zorgen. Als de achterstanden blijven oplopen, overweegt de provincie in te grijpen. Statushouders zijn asielzoekers die een verblijfsvergunning hebben gekregen. Gemeenten moeten deze mensen huisvesten, maar dat lukt maar matig. In heel Zeeland was er op 1 januari vorig jaar een achterstand in de huisvesting van statushouders van 112 plaatsen. In januari van dit jaar was die achterstand opgelopen tot 307 plaatsen. Een stijging van bijna 200 dus. En dat is verontrustend, vindt de provincie, die toezicht houdt op de gemeente als het gaat om de huisvesting van statushouders. Die verontrusting zit hem vooral natuurlijk in het feit dat het langzamerhand begint op te lopen. En we zitten nu, als we kijken naar het begin van dit jaar en we nemen de taakstelling van het eerste halfjaar 2025 erbij, ja, dan zitten we gauw over de 600 die we nog moeten huisvesten. En de vraag is even of dat allemaal wel gaat lukken. Het grootste gedeelte van onze 13 Zeeuwse gemeenten lukt dat niet. We hebben voor 2025 een nieuwe taakstelling voor het eerste halfjaar. En vanuit het jaar 2024 hebben we ook een x-aantal statushouders geen plek kunnen geven. Dus die tellen bij de opgave van 2025 op. In Sluis is de achterstand in de huisvesting verdubbeld. Van een tekort van 24 plaatsen in januari 2024 naar 48 in januari dit jaar. Om de aantallen wel te halen blijven we natuurlijk in overleg met de woningbouwstichting. We hebben nu zelfs het idee geopperd samen met de woningbouwstichting om een huis wat we toegewezen hebben gekregen om daar meerdere alleenstaande statushouders in te huisvesten. Ik heb begrepen dat we straks ook weer 10 mensen van onze lijst kunnen halen die we wel kunnen huisvesten. Plus dat we nog bezig zijn met tientallen flexwoningen om die te bouwen. In Borselen, Rijmerswaal, Schouwen-Duiveland, Veren en Vlissingen is de achterstand in de huisvesting van statushouders zo ernstig dat de provincie in zou kunnen grijpen. Er zijn 5 gemeenten die wij nu hebben aangezegd te moeten komen met een plan van aanpak. De volgende stappen zouden kunnen zeggen, uiteindelijk gaat dat resulteren in van nou, wij pakken de regie over. Ik hoop natuurlijk dat we dat niet hoeven doen. Bij mij in de studio politiek verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, waarom lukt dat nou niet, woonruimte vinden? Nou ja, ten eerste voor iedereen is het moeilijk om een woning te vinden tegenwoordig. En dat geldt dus ook voor statushouders. Maar het heeft ook te maken met de manier waarop die woningen worden toegewezen. Het COA, het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers, die koppelt gemeentes aan statushouders. En wat betekent dat nou? Ja, ze regelen zeg maar gewoon waar die statushouders gaan wonen. En dat lijkt dan heel simpel, maar je kunt niet iedere woonruimte invullen met iedere willekeurige statushouder. Alleenstaande bijvoorbeeld, die zijn er heel veel. Ja, die kun je niet in een eensgezinswoning zetten. Ja, het kan wel, maar dat is gewoon zonde van de ruimte, dus dat wordt niet gedaan. Grote gezinnen is ook een probleem, want stel je hebt een gezin van 10 mensen, ja, dan heb je een woning voor 4 mensen. Ja, je zet er niet 4 in de ene gemeente en 6 in de andere. Dus dat is ook een probleem. Je gaat ze ook niet splitsen. Dus het is echt een kwestie van passen en meten. En het is ook dus niet altijd de schuld van gemeenten dat het niet lukt. Nee, nou zijn er dus wel 5 gemeenten die moeten van de provincie een plan van aanpak maken. Anders wordt er ingegrepen. Wat denk jij? Hoe groot is de kans dat de provincie echt in moet grijpen? Nou, niet zo groot, denk ik. Want het probleem bestaat ook al jaren. En er wordt ook al jaren gezegd, we gaan de teugels wat aanhalen. Maar dat is tot heden nog niet gebeurd. En het is ook maar de vraag of er zoveel statushouders bijkomen als werd verwacht. Kijk, het kabinet probeert nu de instroom van asielzoekers in te perken. En ook de vergunningverlening aan statushouders. Dus ja, als dat allemaal mindere aantallen worden, dan wordt ook die taakstelling kleiner. En dan valt het misschien nog mee. We gaan het zien, dankjewel. Het is nu officieel. Vanaf december hoef je niet meer te rennen op het station van Roosendaal om over te stappen op de trein richting Zwolle. Er is vanaf dan een rechtstreekse verbinding. Het was al aangekondigd door de NS en is een jarenlange wens van Zeeland. Je hebt daar maar 3 minuten om over te stappen, wat veel te krap is. Er zijn gemiddeld 1500 Zeeuwen per dag die overstap maken op Roosendaal.
Groene Ster heeft per direct afscheid genomen van trainer Mo Alouche. Groene Ster won dit seizoen nog geen wedstrijd en staat op het punt te degraderen uit de eredivisie. Gisteren zei de trainer nog dat hij het zag zitten met de ploeg, maar nu zegt Alouche dat hij het niet meer trekt. De energie is op. Een oude bekende maakt het seizoen af, Asdine Boufrahi. Landal heeft het kantoor in Goes langs de A58 verkocht. Voor de fusie was dat het hoofdkantoor van Roompot. Door de verhuizing van afdelingen naar Amsterdam en Zwolle was er ruimte over. Landal huurt nog 2 van de 4 etages voor afdelingen die wel in Goes blijven. Daar komen ruim 100 mensen te werken. En welke bedrijven op die andere etages komen, dat is nog niet bekend. Het komt natuurlijk wel vaker voor dat ergens bomen worden gekapt. Maar aan de rand van het bos in Westerschouwen liggen er wel heel veel. Zoveel zelfs dat wandelaars raar opkijken. Want als je ze zo ziet liggen, zou je haast denken dat er geen bos meer over is. Er staat nog wel een bos. Absoluut. Nee, dat is echt heel voorzichtig gedund. Eigenlijk als je nu het bos doorgaat, zie je eigenlijk nauwelijks dat er ingegrepen is. Omdat er echt gewoon heel geselecteerd hier en daar een boom is weggehaald. En dat is nodig omdat het bos enkel uit dennenbomen bestaat. Een paar weghalen betekent meer ruimte voor andere planten en bomen om te groeien. Klopt, je moet je voorstellen, 100 jaar geleden was dit echt alleen maar kaarsrechte dennenstammen. En nu zie je hier allerlei soorten bomen staan, struiken staan, waardoor het inderdaad veel interessanter is. Maar er ook veel meer dieren zitten. Want veel meer soorten betekent ook veel meer biodiversiteit in het bos. Dus lopen de wandelaars straks rond in een veel rijker gebied. En we oogsten nooit meer dan dat er aangroeit. Dus we houden het heel goed in de gaten dat het bos wel het bos blijft. En de gekapte bomen vind je terug in je huis. En wel in de vorm van een nachtkastje of keukentafel. Want het gros belandt in de plaatindustrie. Waterschap Scheldenstromen is begonnen met de versterking van de dijk in Sint-Annaland. Het gaat om een stuk van 500 meter. De dijk voldeed niet meer aan de veiligheidsregels van het Rijk. De dijk is onvoldoende stabiel en hij voldoet ook niet qua hoogte om te voldoen aan de zeespiegelstijging. Er wordt grond aangebracht om de dijk breder, sterker te maken en hoger te maken. De werkzaamheden zouden eigenlijk vorig jaar winter al beginnen, maar de rugstreeppad, een beschermde diersoort, gooide roet in het eten. Daarom hebben we schermen neergezet en zijn de afgelopen periode padden afgevangen, zodat het volledige werkgebied paddenvrij kan worden gemaakt. Dat is nu gebeurd en nu kunnen uiteindelijk de dijkversterking plaatsvinden. De werkzaamheden moeten voor de Pasen klaar zijn. Vanwege de mogelijke komst van nieuwe kerncentrales, we hadden het er net al over, wil het kabinet sneller een besluit nemen over de eindberging van radioactief afval. In Nederland ligt dat bij de Covra in Vlissingen-Oost. Het plan was altijd om in 2100 een besluit te nemen over wat uiteindelijk te doen met radioactief afval. Nu wil het Rijk dat besluit 50 jaar eerder nemen, in 2050. Het komt er waarschijnlijk op neer dat het diep onder de grond terechtkomt in zoutlagen of in klei. Het regelen van die eindberging is een langdurig proces. Finland heeft het als snelste gedaan en die deed er 40 jaar over. Jezelf voorbereiden op een ramp. De overheid adviseert om een noodpakket in huis te halen. Maar er zijn ook mensen die zich op alles voorbereiden. Zo ook de Zeeuwse Sander die anoniem zijn verhaal wilde vertellen aan verslaggever Simone Gideonsen. Dit zijn dus eigenlijk gewoon spullen om een beetje voorbereid te zijn. Stel je voor je moet naar een noodopvang of een tijdelijke huurwoning. En misschien heb je geen toegang tot je bankrekening. Dan wil je toch wat spullen hebben om op terug te vallen. In de woonkamer van Sander staat Paul naast zijn bank een grote vluchtkist. Er zit bijvoorbeeld een tent in, er zit gereedschap in, maar er zit ook een veldbed in, een opblaasbaar bootje. En daar blijft het niet bij. Dit is 4 keer 1000 liter. En 4000 liter dat water. lijkt heel erg veel, maar hiermee kun je dus een paar weken droogte kun je overbruggen. Hier hebben we salie. En salie is dus ook weer nuttig omdat je er bijvoorbeeld tandpasta van kan maken door te verstampen. Powerstation zit er bijvoorbeeld een kookpot met een waterfilter, een verbandset, bijvoorbeeld een klein zonnepaneel. Om dus ook onderweg om onze smartphone nog te kunnen opladen. Noodrantsoenen, houdbaar tot 2042. Het zijn droge Brinta-blokken waar je eventueel pap van kan maken. Ook zijn koelkast en vaatwasser kunnen zonder stroom of stromend water werken. Sander noemt zichzelf een prepper, een term die is afgeleid van het Engelse woord voor voorbereiden. In dit geval op rampen.
het preppen zelf, de spullen voor noodsituaties, dat geeft een soort gemoedsrust. Kijk, misschien heb je er in de praktijk niet zoveel aan, maar het is in ieder geval het idee dat je gewoon weet, nou, ik heb iets om op terug te vallen. Toch prept hij niet alleen voor acute noodsituaties. Hij prept ook chronisch, zoals hij het zelf noemt. Gaandeweg zie ik steeds meer dat er eigenlijk gewoon een soort, ja, wat ik noem, chronische noodsituatie is. Waarbij eigenlijk onze levensstijl een beetje onder druk staat. Hij denkt daarbij aan klimaatverandering en onrust in de maatschappij. Als chronische prepper is hij in zijn dagelijks leven altijd voorbereid op rampen of tegenspoed, zoals stroomuitval. Om dat te bereiken wil hij zich zo min mogelijk afhankelijk maken van bijvoorbeeld de supermarkt of de overheid. Zo heeft hij knolgewassen in zijn tuin en een computer die werkt met een powerstation. En daarnaast een stukje gezond leven. Gewoon duurzaam leven, proberen voldoende te bewegen, gezond eten, zodat ook de kans dat je in een ziekenhuis terechtkomt kleiner wordt. En dat je niet te veel afhankelijk bent van bijvoorbeeld een apotheek met een wachtlijst. Hoe groot is de kans, denk je, dat je deze tas ooit echt nodig gaat hebben? Ik denk wel, misschien niet in zijn geheel, maar ik denk wel dat ik delen van deze tas wel nodig zou kunnen hebben de komende jaren. De prepper heeft nu ook een bedrijfje opgericht in de verkoop van noodpakketten, om zo ook anderen te helpen bij noodsituaties. Er viel wat sneeuw, vooral in Midden-Zeeland en Zeeuws-Vlaanderen. Verder was het vooral druilerig en nevelig. Het werd niet warm, een graad of 3. Morgen valt er af en toe wat regen of motregen. Later op de dag zijn er ook een paar opklaringen en de temperatuur die gaat iets omhoog. Tot zover deze Zeeland Nu. Morgen om 5 uur een nieuwe. Tot dan en een hele fijne avond.